Nou, goedemorgen. Mooi. Prachtige auto hier. Hoe lang is het lien dat jou in een Beetle zitten hebt? 2 jaar geleden. En toen zeg je mijn Beetle bij de supermarkt. Ja, ik dacht nog maar even shit. Ja, het is nu een keer een gekte. Het is mooi waar, dus ik dacht, wij gaan een stukje te rijden. Dat Je is moet er nederig eens even in een Beetle, dacht ik. Ja, ben ik helemaal maar dienst. Doffe. Nou, ik heb poetst voor jou. Nou, het ligt erop je. Dat doe ik net altijd, maar voor jou al. Maar dat je net in Japan. Nee, jammer. Ja. Maar verder is het goed. Nou, dan succes we geen paard. Nou, doffe. Ja, Ligt heb je het er erop? zin hoor? Ja, Ja? even erin zetten. Nou, daar gaan we. Nou, hoe riet het? Nou, goed. Ja? Ja. En je houdt echt wel van autorijden? Ja. Ik ga altijd mijn geld uitdoen aan auto's en vakanties. Nou, dat is een goede besteding. Ja. En dan ben ik weer blij als een man om weer. Wat er weer bij geld. Ja. Zo. Ik heb een farm van non Hodgkin. Die is wat te behandeling, maar net, ik kan net wat beter worden. En ik leef lang in blessuretijd, zeg ik altijd. Ja. Daar heb ik helemaal geen pijn van. Je. Alleen nog, als ik dan weer een chemo krijg, ja, dan heeft het wat bijwerkingen. Keel worden voel ik niet slim. De eerste keer heb ik een pruik gekocht. Nou, die hong meer aan de kapstok dan op mijn holle. En de andere keer heb ik net een pruik gekocht. De eerste keer al je doekjes past helemaal niet bij me. Maar goed, ja. En de laatste keer wie in de simmer, dan droeg ik niet. Ik zei alleen nog, als ik ergens voor het eerst op visite kwam, net schrikken, ik heb een keelkop. Ik moet even steen, ik heb dat stampine. Oh, sorry. Ja, niks. Je maakt het zo goed mogelijk met wat. Ja. En dan kijk, we zitten te janken de hele dag. Ik ben in het begin heel opstandig geweest, ja. En dan wil ik echt wel als je in alle dwarren noos koppen. Ja, het is wat het is. Maar en hoe is die keverleefhebberij, hoe is die begonnen? Mijn eerste auto, die heb ik oorgenomen van die huid, de MR 9695. En die was 6 jaar oud. Ik ben tussen de kevers opgegroeid. Dus huid hier een kever. Dat waren goed keven auto's vroeger. Want wat vind je zo mooi, jongen? De farm. En ik kocht het om de farm en dan zocht ik mijn kleur de buurt. Ja, en is dit jouw kleur? Nee, maar net zo geel. Ik zou hem net kiezen. Nee, wat hing je zelf voor kleur? Eerst heb ik een blauwe Beetlehand en toen een zilverkleurige maar hier op een dakje. Ja. Ik doe nog steeds dingen die ik dwang ken en die ik graag wil. Ja. Ja, dat vind ik mooi. Ik heb maar 2 krukken op een Noordpool staan. Dat is weer mijn droom. Nou, ik dacht nu of nooit. En hoe weer het? Machtig. Echt, op het top van de wereld. Ik heb een hele mooie foto laten van mijn krukken met mij en een Fries vlagje eraan. We kunnen net zo hut, want we zitten achter een trekker. Jammer. Goeie. Goeie. Mooi wij wel even bij jou komen? Nou, och ja, waarom niet? Nou, we hebben het al wij zijn wel nieuwsgierig, denk ik. Even zien wat hier nog gewoon is. Nou, we zijn wat opknappen, hè? Dan moet weer een beetje opknapt worden. Want waar heb je de karren vernedig? Nou, dat is gewoon van hobby, hè?
Ik heb, nou ja, ik heb mijn broek en ik dus nog 24 jaar wat papier mee ophelpen. Sabot net hier bij de boeren langs in Zokpel. En nou ja, de plaat die weer wat ben. En nou ja, hij werd een opknapbeurt daar. Maar jou hebt dus al heel wat kilometers maken met deze karren. Oh ja, heel op. Het is, ja, het is, het wel een mooie kilometer maken natuurlijk, maar ja, hoe ja, dat weet ik eigenlijk. En waarom helm je op papier op? Nou, van de sportvereniging, hè. Van de keertvereniging en voetbalvereniging is ja, daar helm wij uit voorop. En nou ja, dat is een mooie instraling, no? Dat kun je er wel bijbroeken. Want binnen jou een man van het verenigingsleven? Nou, alwijs ja. Dan ben ik alwijs. Nou ja, ik heb dus 24 jaar door papieren wel. Ik heb 18 jaar in het bestuur zitten van wat moet. Nou ja, dat is ja, je gaat er dan maar wat bij, no? Nou joh, maar dan maar even een flinke pand timmeren. Nou, hetzelfde bij Eddie.